But Susan, kan luisteren daar was maar zo klein. Van mij nee. Basok Die emblem en die main konijn. Ano main konijn. Een breier en een naalweerser en whatever. Kan ik maar. Ik ga nou niet dat die wereld aanstuur. Kan ik gewoon aan die gezicht zien? Ik heb nog geen trekje gezien. Ga je sterkte hoor. Oké, dank je. Mr. Fisher. Wag, ek nog eers my ding al. Coördinator. Ek nog eers my goeders. Dis nou my aankoop. Jy klaar. Ja, julle almal julle Kan de mensen gewoon ik weet het.